Soeverein aan de leiding. En is ook de man, zou je kunnen zeggen, die de koers bepaalt. Voor de 12e maal werd deze jaarlijkse wedstrijd nu gehouden. De winnaar van vorig jaar, Willemsen, nummer 19, was er ook weer bij. 90 zwemmers gaan hier de Westerschelde over en dat is heel bijzonder, want 50 jaar geleden gebeurde dat voor het laatst en zelfs de scheepvaart is ervoor stilgelegd. Aan boord van een loodsboot die hen naar de startplaats bracht, werden de deelnemers aan de Scheldebeker zwemwedstrijd danig in het vet gezet. Zo'n beschermende vetlaag op de eigen vetlaag is noodzakelijk bij deze traditionele tocht dwars over de monding van de Schelde. Dit deden ze 50 jaar geleden ook, met de laatste wedstrijd. Smeren met vet. Zodat je geen schuurplekken krijgt. Ze hadden toen nog geen pakken, dus toen voor de kou denk ik dan, of? Ja, maar nu met dit pak heb je geen kou meestal, als het goed is. Dik pak. We kunnen Breskus al zien, maar zo dichtbij is het niet, denk ik, hè? Het is, vanochtend zette toevallig iemand op de pagina hemelsbreed, is het geloof ik 4 kilometer. Maar uiteindelijk als je het moet gaan zwemmen, dan heb je het over 6,2 kilometer. Ik zie dat u uw atletisch lichaam al in een strak pak heeft gewurmd. Klopt, bereid voor de wedstrijd. Ik ben normaal triatleet, maar ik heb nu een beetje extra geprobeerd zoveel mogelijk extra te zwemmen. En dan ook in de buitenwateren, denk ik? Ja, maar niet in zee. Hoeveel lastiger is het om in de zee te zwemmen? Op zich valt het wel mee, maar dat komt alleen door de golven, want je hebt hogere golven dan normaal. We hebben wel meegedaan aan een kwalificatiewedstrijd, maar ja, op zich is het wel heel erg leuk om mee te doen. En ik vind het ook wel een eer. Het is ook wel leuk om als CEO natuurlijk mee te mogen doen aan zo'n wedstrijd. U komt volgens mij uit Duitsland, hè? Klopt, ja. Helemaal speciaal hier gekomen voor deze wedstrijd? Ja, voor de kwalificatie is het gelukt en dus ben ik hier en ben blij om mee te doen. Unieke kans. Ja, waarom dan? Ja, alleen maar alle 50 jaar, dus ik ben al 46, dus de laatste keer voor mij. Waarom heeft het nou 50 jaar geduurd voordat deze wedstrijd weer kon worden gehouden? De vaargeul moet dicht en dat is denk ik wel het beste antwoord. Het is zo uniek dat de vaargeul dicht gaat. Maar kijk maar wat voor enorme schepen hier doorheen komen. En die beroepsscheepvaart die moet natuurlijk gewoon doorgaan. Dus het kost enorm veel moeite om dat voor elkaar te krijgen. Het is wel heel leuk dat ze dat dan niet stilleggen en dat jij er dan mag gaan zwemmen. Dus ja, ik ben wel benieuwd. Nu heeft iedereen een pak aan. Jij gewoon zonder pak, waarom? Ja, pakken smeren is wel een beetje voor mietjes hoor. We hoeven wel gewoon echt in de zwembroek dit. De loodzware oversteek. Spannend? Ja. Even gillen dadelijk, hè. Bijna de finish, jongens. U heeft een flinke rood gezicht. Ja, ik heb me flink ingespannen. Oeh. Op een gegeven moment kwamen we naar die bocht, kreeg je echt stroming tegen. Dus dat was echt knokken. Het is moeilijk om je te oriënteren, om te kijken waar je nou terecht komt, waar je moet wezen. Op een gegeven moment sommige stuk alleen en dan denk je dat je verkeerd zit, maar goed. Schijnbaar ga je toch de goede kant op. Heel zwaar. Echt niet normaal. Ik moest echt nog 1,5 kilometer zak er al helemaal doorheen. Dus dat is echt zwaar en ik heb heel veel dorst. Voor je gevoel kom je geen meter dichterbij en op een gegeven moment lig je helemaal alleen. Dus dan roep je maar eens naar een boot, ga ik nog goed. Maar het was heel leuk. Het is heel de moeite waard. Ik ben op tweede plaats ooit gekomen. Het was lucky day vandaag. In Vlissingen had je nog zo'n grote mond en nu? Ja, ging gewoon goed, alleen verkeerde stroming. Maar was het pittig? Het was wel pittig, ja. Maar het was een hele mooie tocht, gelukkig. Unieke ervaring volgens mij. Ja, uniek, inderdaad. Heel bijzonder. Volgend jaar weer.
Als hij volgens jou gehouden wordt dan, hè? Ik denk het niet, maar goed. We zouden het heel leuk vinden als dat zou kunnen. Maar het is een enorme happening, een enorme organisatie. Dus volgend jaar, dat lijkt me wel heel hoog gegrepen. De voornaamste reden is toch wel het afsluiten van die vaargeul. En daar moet je zoveel partijen voor bij elkaar hebben om dat rond te krijgen. Dus dat is wel het allerlastigste, denk ik. Dus ja, als we dat weer een keer, bijvoorbeeld over 5 jaar, maar hou me er niet aan vast.